Hoe leuke strop. Maar Herman woont nou op een farm en dat is geen rijke poor. Zie vergaan is van de baan, zie vlees ging niet de lucht. Want Herman moest gaan nagaan, Herman had geen zin. Feest aan sneun in de harmonie. Want Friesland Pop is in 24 jaar stadig en groeit. De stichting staat aan de basis van heel wat succesvolle muzikale initiatieven in Friesland. Als bandjeswedstrijd De Kleine Prijs van Friesland. Frozenland Festival. De D-Drive opleiding van het Friesland College. En vanzelfs het Freeze Festival in de Harmonie. Het gaat dus goed met Friesland Pop. Heegt tijd voor mij om eens even te zien waar nou de mensen binnen die achter de schermen het werkje voor dat succes. Nou, dit is het gebouw van Stichting Friesland Pop. Dit is onze kantine eigenlijk, het keukentje. Hier hebben we al onze belangrijke vergaderingen. Hier is het kantoor waar Titus en ik zitten. En natuurlijk onze stagiair. En ook boven hebben we nog een aantal kantoren. Het is maar een klein gebouwtje hoor. Hier zit onze grafische stagiaire Louise. En dit is het kantoor waar Desiree zit. Desiree doet onze administratie. En zij is echt de belangrijke ruggengraat van de stichting. En hier is het kantoor van Sjouke en van onze andere stagiair Frank. Hoi Frank. Hallo. Sjouke. Hey jongens. Oké, duidelijk. Mooi gebouw. Maar wat doe je hem nou eens? Ik ben Inge Heslinga, ik ben 31 en ik ben projectleider bij Stichting Friesland Pop. En dat doe ik nu sinds een jaar of 4. De ene keer ben je stagiairs aan het inwerken en stagiairs aan het motiveren om gewoon de telefoon op te nemen. Dat vinden ze soms eng. Andere keren ben je in overleg met de stad Schouwburg, met jongerencentra over evenementen. Soms ben je heel praktisch bezig en ben je inderdaad champagne aan het halen. Dus het is heel divers. Ik ben Titus van 't Veer, ik ben projectleider bij Friesland Pop parttime. Ik zit hier zo'n beetje 4, 5 jaar. Ik ben net 40 geworden. Binnen Friesland Pop doe ik in ieder geval het Freeze Festival al een hele tijd. De Kleine Prijs heb ik een tijd gedaan. Dus eigenlijk doe ik heel veel evenementachtige zaken. Naast deze 2 jonge projectleiders is Sjouke Nauta al 20 jaar een dronecraft bij Friesland Pop. De winnaar van de Kleine Prijs, Mr. Wallace. Ja, mooie foto deze, hè? Dat is echt een topper. Sjouke weet alles over de Friese popmuziek. Sjouke is echt een wandelende encyclopedie. Ik ben Sjouke Nauta, ik ben 57 jaar, directeur van Friesland Pop en sinds 92 bij Friesland Pop werkzaam. Hij is een hele goede baas, heel makkelijke baas ook. Ja, het belangrijkste in die 25 jaar van Friesland Pop is dat we als organisatie vooral in de breedte heel veel hebben kunnen doen voor de beginnende muzikanten door de hele provincie heen. Dat er een vaste structuur staat voor talentontwikkeling in Friesland, waar Friesland Pop een hele grote rol in speelt. We hebben ook een rol gespeeld, onder andere in het tot stand komen van de popopleidingen en het productiehuis. Dat daarmee zeg maar, die hele keten van talentontwikkeling in Friesland compleet is geworden, is wel een bijzonder ding. En ook steekt heel goed af tegen andere provincies waar dat absoluut niet het geval is. Een soort vergelijkbare instanties in andere provincies binnen voortvallen. Together met die van Amsterdam en Rotterdam is Friesland Pop als zelfstandige popkoepel oerbleun. Maar hoe kan dat? Ik denk dat wij gewoon zo langzamerhand een beetje een stabiele organisatie hebben gekregen. En dat wij ervaring hebben met de projecten die we gedaan hebben de afgelopen tijd. En dat je zo langzamerhand steeds meer op zekerheden kunt bouwen. En daardoor denk ik je projecten steeds beter kan doen. En daarbij denk ik dat gewoon in Friesland op dit moment het popklimaat gewoon heel positief aan het ontwikkelen is. Met opleidingen, met poppodia. Dus we hebben ook gewoon heel veel markt om ons heen, heel beweging. En dat maakt denk ik een ideale optelsom. Welke kant gaat het op? Maar je... Ik denk dat Friesland Pop wel een organisatie is die nog kan groeien. Er zijn steeds meer leuke evenementen. We bedenken ook steeds nieuwe evenementen. Evenementen als House in Harmony onlangs, waar we toch
in één keer 2000 bezoekers trokken. We zijn bijvoorbeeld een magazine gestart. Dat maken we volledig met beginnende schrijvers, beginnende fotografen en vooral ook beginnende vormgevers. Het is een magazine dat gaat helemaal over Friese popcultuur in de breedste zin van het woord. Dus het gaat niet alleen maar over bandjes, maar ook over bijvoorbeeld graffiti en gehoorbeschadiging. Dat het al 25 jaar Friesland Pop bestaat, betekent dus ook al dat al 25 jaar de overheid popmuziek en popcultuur accepteert, ziet als iets bijzonders, ziet als een stroming die jongeren toch over de drempels weet te trekken van cultuur. Dank jullie wel hiervoor aan.